What's up, I am the manager. Back with another one. En vandaag gaan ons nog een muziekvideo, right? So, jullie weten, ik is Moodkill Productions, aka Moodkill Battle Rap, aka the fucking manager. I was in artist management, but now I'm not. I will never be again. Okay, so ons gaan nou gauw voor Benjamin YTTG. Het is een nieuwe muziekvideo, right? Waar was jullie? Cool, shot by Amara Visuals. Let's go. Wait. Loud. Money is not everything, bro. You need to relax. Money is everything. You need to go hard and get broke. How's money everything? You need money to eat, you gotta buy food. You need money to sleep, you gotta buy a bed. You need money for transportation, you gotta buy a car. Ik word You geld need money alles, to ja. pay bills, the light, the goddamn gas, the goddamn everything. The world Lot of revolves around money and money overexposure. revolves Okay. around me. I gotta get this shit. I don't know about you. Ik haal mijn big bags, denk ze ik hou waar ik waar wie shit. Kan ze voor me ze wie stil, alles net om jou als je iets hit. Waar de jongen een maand kreeg, hij zei goede waar ik Ja. een week hit. Ik hiel hulle altijd, alle kamer nou kom hulle binnen week. Wat je wil weer goed kan je niet vragen bij mij niet. Wat je nou zoekt, we zijn niet eens klaar bij mij niet. Hij zal zeggen, samen weer, hij is hier altijd bij niet. Die muziekvideo was de volgende dag geschiet. Je kan het zien. Want even die feit dat het een spot en wat tussen is. Dat was tussen 1 uur en 2 uur geschiet waar die zon letterlijk op hulle koppen geskyn het. Je kan letterlijk zien waar die zon is. En het is baie overexposed. Seriously. So. Zij kan me zeggen, want zij kan niet staan voor mij niet. En ik kijk as die ding van in die Kaap skiet by plekke waar daar wit sand is, soos in die lokasies mens nou die tyd, jy moet wegkom af en aan te van dat reflect the light like a motherfucker. That's the shit one. Doe ik moet mijn style Ja, change. is de volgende dag geweest. Doe ik moet naar mij krijgen. Je kan niet Waar was focussen jullie op daar? dit gaat lijkt niet zo goed dit. Waar? Doe ik moet mijn style change. Doe ik moet Ik naar love die mij shots, die krijgen. shots is nice. Waar was jullie tijd? Allemaal leren story van mij en een goede safari. Ik geef mensen wat daar niet aan varen. Nog hier begonnen, ik ga nog hier klaar niet. Honestly, hier ik nog hier gestaat. I'm on my way to get rich out of all of this music en us en ik ga wat ik jaag. Ik ga in mijn trick, basie met die muziek bij je rappen zit die dag gaan halen. Yeah, I love it, ik is back into business. Now they looking at me like who is this? I love it dat ik charge op een feature. Yeah. Alle follow mij, ik is alleen. En zij vindt mij goed moed op je speakers. Ja, ik alleen waar ik zeker Ja. ben. Ja. Een van zijn vocals is altijd schoon en is nice. Dope. De background is dope hier zo. Love it. Wat je wil weer goed kan je niet vragen bij Ja, mij niet. Wat je nou bij zoekt, mij we niet. zijn niet eens klaar bij mij niet. Hij zal zeggen, samen weer, hij is hier altijd bij niet. Zij kan me zeggen, want zij kan niet staan voor mij niet. Doe ik moet mijn style change. Doe ik moet naar mij krijgen. Waar was jullie tijd? Waar? Doe ik moet mijn style change. Doe ik moet naar mij krijgen. Waar was jullie tijd? Die ding is geschiet met de iPhone, hè. Als ik even een keer te zien, hè. Die is geschiet met de iPhone. Vocal length. International, wie kan het Dutch, die en Afrikaanse. Als ik kom in de plek, al die mensen laven mij om te stip, net zoals ze pasen. Alle luisteren naar jou in die straat, alle luisteren naar mij overal binnen die kapen. In mijn keer in je studio, niet al die goedjes die koor ik binnen in mijn kamer. Kijk voor mijn strijd, aan mijn gezicht, dan zeg je mij wat je denkt van mij. Ik was die beste hier binnen die plek, aan jouw favorite rapper is een kun van mij. Zij gaat dan aan je nigger, die nigger was allemaal die jaren een vriend van mij. Ik kom mee weg en zo zie ik je waar die hele tijd dank alle man van mij. Hey. Wat je wil weer goed kan je niet vragen bij mij niet. Wat je nou zoekt, we zijn niet eens klaar bij mij niet. Hij zal zeggen, samen weer, hij is hier altijd bij niet. Zij kan me zeggen, want zij kan niet staan voor mij niet. Doe ik moet mijn style change. Doe ik moet naar mij krijgen. Waar was jullie tijd? Waar? Doe ik moet mijn style change.
Toe ek moet na my kry. Waar was julle daai tyd? Ek weet nie om te voel oor die musiekvideo nie. Ek dink dit was baie. Het was alright geweest. Dit was nog nie iets spesiaal nie. Ja, ek dink dit was de volgende dag geskiet. Sodat die ding miskien hier nie het golden hour geskiet het. Maybe in die black and white gebruik het, die so wat beter effect gehad het. Wat sand is 'n probleem, dus ek moet dink dat dit gechange. Ek bang op je muziekvideo nie, ek wil die kak praat van je muziekvideo nie, ek sê het maar net. Die iPhone is nice, die wat die ding Amara visuals, nee in jou oog is in, jy weet wat jy skiet. Is net, by empty gelijk, die vol gelijkie, die feit dat dit in wit en swart was, het baie van die karakter van die ding ook weggegooi, wanneer jy, wit en swart wil skiet, moet jy weet, jy moet verskillende diepte van kleur hê, sodat ons die different gradings kan sien ook in die ding. So ja, die muziekvideo gee ek 5. 5/10. Ja, en ek 4.5. Ek dink hy is so goed gedoen. Die song gee ek 5.5. Sy ander goed is vir my veel beter gewees. Ek sê nie bang op sy shit, ek sê nie hoe goed is sleg nie. Moet dit verkeerd opvat die guys. But I don't like, I don't think this song is that good. Waar was die tijd? Yeah. But yeah, that is my opinion. Benzema YTG uit 4. I love his shit. Like, seriously. Hy het baie dope goed. So. Yeah, that's what I think. Ek is the manager. It's a 4.5 for the music video, 5.5 for the song itself, and yeah, see you guys. Serial, Motkey Productions, Waka! The manager, Waka!